Welkom terug, leuk dat je weer kijkt hier naar de Craft Beer Specialist. Vandaag is het niet de tijd voor een review, maar gaan we een unboxing doen. Een tijdje geleden werd ik benaderd door brouwerij Poesjat en Kater of ik het leuk vond om een aantal van hun bieren te proberen. Nou, daar zeg ik uiteraard geen nee tegen. Dus vandaag kwam de postbode langs met het pakketje van Poesjat en Kater. Dat houdt automatisch ook in dat deze video ook mede mogelijk gemaakt wordt door Poesjat en Kater. Daarvoor heel veel dank. Super tof. We gaan het pakket eens even openen en kijken wat erin zit. Als allereerste de Wisse Weizen. Op de achterkant staat nog Barefoot Beats Boots. Of dat zo is, dat laten we maar even in het midden. Een Weizen dus van, even kijken, 4,5%. Nog zo'n mooie Weizen, erg gaaf artwork ook, moet ik zeggen. Nummer 3. Heel tof, met het mooie weer. Het was vandaag 15 graden, dus dan gaat zo'n lekkere koude Weizen er absoluut goed in. Bier nummer 2, de Meyer Hazy IPA. Whip it, flip it, crack it and sip it. Het is een Hazy IPA van 6,3%. Even kijken of ik iets kan vinden over de hoppen die gebruikt zijn. Kan ik zo snel op het blik niet vinden, maar uiteraard worden beide bieren gereviewd. En in de review zou ik ook maar even verdiepen in dit bier. En welke hoppen er gebruikt zijn. Weer 3 blikjes van deze toffe IPA. Allereerst Poesjat en Kater, super bedankt voor deze beermail. Echt heel gaaf. Uiteraard volgen van beide bieren volgt een review hier op mijn kanaal. Ja, dat was hem eigenlijk wel voor deze keer. Een kort filmpje zoals jullie van mij gewend zijn. Gave bieren. En wil je meer zien van mijn kanaal? Abonneer dan even. Vink het belletje aan, dan blijf je op de hoogte. Vond je de leuke video? Like hem dan even. Heb je een opmerking of heb je een vraag, laat het hier beneden dan even weten. Dat vind ik altijd leuk om te lezen en ik probeer zoveel mogelijk te reageren. Wil je meer zien van mij, mijn Instagram, een linkje naar mijn Instagram staat hieronder. Ben je benieuwd wat ik zoal drink? Check dan even mijn tab, dan blijf je daarover ook op de hoogte. En dan zien we elkaar de volgende keer. Cheers.